En daar zijn we dan. Ja, raad eens waar we staan. Wij komen net aan bij Lacrosse in Schijndel. Ja. En deze is super enthousiast. Je zit een beetje te piepen als je dat hoort, want je wilde er meteen uit. Maar nee, ik zeg, we gaan eerst even de video even openen. Ja. Dus hoi en welkom bij een nieuwe video. Hallo. En leuk dat je bekijkt natuurlijk. En dan zou je afvragen, Lacrosse? Jullie hebben toch al fietsen van Lacrosse en in de vorige film heb je toch gezegd van, joh, wij hoeven geen ander meer, want we houden deze. Klopt helemaal, maar... Wij kregen een appje van Jesse, hier van Lacrosse. En die zei van, joh, leuk die S600 Scamper die je hebt. Maar wist je dat wij ondertussen een update hebben uitgevoerd op die fietsen? Dat wisten wij dus niet. Nee. En hij vertelde zo leuke dingen, die mij als gadgetfreak echt heel erg blij maakten. Ja. Ik zeg, we komen gewoon langs. Ik heb onze oude fietsen meegenomen. Ik neem die andere gewoon mee. Oh. Maar goed, ik ga eerst kijken wat er allemaal op is. Want er zijn verschillende dingen allemaal veranderd en zo. En daar ben ik heel erg nieuwsgierig naar. Ik ook. En Jesse laat ons het allemaal zien zometeen. Ik ook. Dus kijk maar eens mee. Rolling on the road, the sun on my face. The world opens up, I'm setting my pace. There's a secret all the campers know. Lacrosse rides with you wherever you go. Folding magic, fits in a blink. Pack it up quick, gone in a wink. Tiny but mighty, swift and so light. Ready for joy from morning to night. Lacrosse e-bike, come ride with me. Folding freedom, wild and free. From Amsterdam to far offshores. My little bike opens every door. De fietsen zijn hartstikke mooi. En wat heel leuk is, wij gaan ze denk ik toch omruilen. Dus we gaan onze fietsen even eruit halen. En dan gaan we toch eens even goed over nadenken. Maar dat zien jullie zo. Of we die fietsen mee gaan nemen. Tiny but mighty, swift and so light. Ready for joy from morning to night. Lacrosse e-bike, come ride with me. Folding freedom, wild and free. From Amsterdam to far offshores. My little bike opens every door. Nou, daar zijn ze dan. Alles is overgezet naar de nieuwe fietsen. Deze blijven hier achter. En ze blijven hier nog even staan. En wat leuk is, Johannes, ze zijn nu weer te koop hier bij Lacrosse in Schijndel. Dus heb je interesse in deze fietsen, kom eens langs. Misschien heb je geluk. Wanneer is even een rondje fietsen? We gaan een rondje fietsen. Ja, even kijken hoe ze bevallen deze. Het eerste wat me meteen opvalt van deze fiets is dat het echt meteen voelt als een volwaardige, gewone, normale fiets. Lekker stevig in de hand. Ja, nou ga ik een stukje fietsen. Ik vind het nu al leuk. En ik heb meteen iets gezien wat ik meteen leuk vind. Want je wordt meteen vrolijk welkom geheten door het apparaatje. Want het lachnaaien. Ik vind het echt super leuk. Kijk, laat ik het even zien. Kijk, je zet hem aan. Oh, en nog een keer. Ietsje sneller. Nou doet hij het niet. Heb je het gezien? Leuk hè? Het is maar heel kort, maar het maakt meteen gelijk weer een vrolijkheid om te lekker te gaan fietsen. Nou, Dennis staat er ook al. We moeten even proberen. Ja. Ik heb net een heel kort uitleg gekregen wat die E en zo betekent in je scherm. Maar dat komt zo meteen. We krijgen een hele uitleg. We gaan eerst even fietsen. Kijken hoe die bevalt. Dan gaan we terug. Ja. En dan krijgen we van Jesse uitleg van wat is nou nieuw aan deze fiets. Maar het is best veel. Ja, nou, ik vind het nu al weer hartstikke leuk. Het is een mooie fiets. Ja, hij voelt stevig aan. Echte fiets. Nou, we gaan fietsen. No limits, no load too small. With Lacrosse beside me, I can have it all. Lacrosse e-bike, come ride with me. Dit is echt leuk hoor jongens. Fietsen echt perfect. Echt als een gewone normale fiets.
Ja, ik hoop dat jullie me kunnen horen, want het waait een beetje, maar... Stabiel, hè? Ja, het is heel stabiel. Ja. En dan ben je een stukje aan het fietsen. En dan kom je in één keer weer terug bij La Crosse en dan zie je dit op de muur. Ja, dit is toch wel heel mooi gedaan, toch? Volgens mij hebben ze het geairbrushed of zo. Of misschien wel met verf gedaan. Super mooi. That grossy bike brings me home. Oh, Nou, terug van het eerste ritje. Ja, Dit valt echt goed, hè? dit is echt ja, Jeetje. een normale fiets. Ja, die iets grotere wielen die voelen toch iets anders aan. Niet Heel dat die stabiel. andere heel klein anders was, maar dit, ja, het is wel heel erg stil trouwens. En top, we hebben de accu's overgezet van onze vorige fietsen naar deze. Nou, dat werkt gewoon. De zadels hebben we overgezet van de vorige naar deze. Dat werkt ook gewoon. Ja, Het mandje het mandje. hebben we overgezet van de vorige. En dat past allemaal gewoon, dus dat is lekker makkelijk. Ik ben blij. Dit is echt fantastisch. En ik vind dat scherm fantastisch, maar dat laat ik je zo meteen zien. Ik ga naar binnen toe, ik ga even tegen Jesse zeggen dat hij echt helemaal top is. Ja. En dan gaat je even dingetjes... En dat wij onze fietsen niet meer terug willen. Nee, ik kom niet meer terug. Nee, deze. Deze. Die upgrade Ja. is... Hij zei, er zit maar een jaartje tussen, Ja. maar die verschillen zijn dusdanig groot. Er zit een andere motor, andere stuurpen, andere vering, andere banden. Van alles anders, maar daar leg je me wel even uit. Dan ga ik hem even vragen tenminste, dan moet je me maar uitleggen. Doet je wel. Doet je zeker. Doet je wel. En dan weet ik ook precies wat er allemaal aan de hand is en wat er allemaal verschilletjes zijn, maar dit is echt top. Ja, wij zijn weer tevreden, Ja, hè? maar nou naar binnen toe. Jesse dook meteen weg, maar dat gaan we niet doen, zei ik al. Nou, we zijn weer terug. We hebben de fiets even heel kort op gefietst en we zijn echt gruwelijk onder de indruk, moet ik eerlijk zeggen. Ik had wel de mensen beloofd dat jij wat dingetjes zou vertellen over de nieuwe dingen die op de fiets zitten. Ja. En dat zijn er nogal wat, geloof ik. Ja, ik dacht zelf dat het wel meeviel. Maar ja, toen jij ze benoemde inderdaad, en toen we er samen even doorheen liepen, toen kwamen we er toch wel achter dat het best wel wat vernieuwingen zijn. Dus ja, we kunnen even naar de Ja, fiets graag. lopen. Ik loop met je mee met de camera, dus dan... Ja, helemaal goed. Nou ja, als allereerst is dan de motor, die is vernieuwd. Dit is de Bafang M410. Hij is veel kleiner voor mijn gevoel. Hij is wat compacter. Qua kracht is hij ongeveer wel gelijk. Hij is een maximum van 90 Newtonmeter, 250 watt. Ja, het is gewoon een nieuwere variant, zeg maar. Ja. Ja, daarnaast denk ik het belangrijkste, Kijk eens. de carbon aandrijfriem. Oh, dat is carbon. Ja, het is rubber met carbon van Ja, oké. merk Gates. Ja, het is heel stevig, onderhoudsarm, excuses. Dus ja, minder onderhoud, het slijt minder. Ja, hij was super stil, dat viel me echt op. Ja, hij is heel stil inderdaad. En ook met wat minder weerstand. Dus het zou wat soepeler moeten fietsen. Ja, dat doet je sowieso hoor. Dat is echt heel erg. Een klein puntje. We hebben nieuwe banden van het merk Schwalbe. Nou, redelijk bekend merk, dus dat zal je misschien wel opvallen. Ja, ook weer anders inderdaad. Ik zag dat het remlicht, er zit nu een remlicht op. Ja, dus zodra je remt, gaat het remlicht aan. Dus ook voor mensen die achter je fietsen, die zien gelijk van oh, Altijd makkelijk inderdaad. oppassen. Daarnaast de Volvo-vering. Oh ja, de Volvo. Ja, een klein detail, maar deze vering is voortaan helemaal uit te schakelen. Zo, nu veert hij niet, nu veert hij wel. Zo. En aan de andere kant kun je hem dus strakker en losser zetten. Dus eigenlijk ja, kun je hem helemaal naar wens instellen. Ah ja, hoe hard en... Ja, oké. Ja. Top. En daarnaast zit er op deze nieuwe fiets een sensor waardoor de verlichting als het donker is buiten automatisch aangaat. Je kunt hem daarnaast ook gewoon handmatig aan en uitzetten via het display. Dat is echt zoals de auto's zeg maar tegenwoordig. Het wordt donker en springt vanzelf aan. Ja, precies. Ja. Top. Dat zit er ook op. Dat zijn veel verschillen hoor. Ja, en natuurlijk, ja, misschien, ik zei net al, de riem is het grootste verschil. Maar natuurlijk, jullie hebben nu een groter wiel, dit is een 24 inch. Ja, klopt. Dus dat is ook best wel een groot verschil. Ook qua fietsen zit daar wat verschil in, qua rijervaring. Ja, hij is, ik moet zeggen, de andere waren niet onstabiel, maar dit is nog stabieler. Dat voelt echt... Dat zul je inderdaad wel merken. Ja, en het display. Er zit een nieuw display op. Ik loop even met jou mee, want dat is wel heel erg... dat is mijn ding, hè? Ja, kijk, dus dit is het kleurendisplay. Ja, geweldig. Deze heeft 5 standen. Eco, Tour, Sport
Sport Plus en Boost. Doe maar. En hier rechtsboven in beeld kun je zien hoeveel kilometer de trip is, zeg maar. Die kun je ook resetten. En onderin de range. Ik zie dat hij dus... Ja, kijk, Boost, ja. Ja, hij staat nu op Boost, dus dan staat hij wat lager. Als ik hem bijvoorbeeld op Tour of Eco zet... Ja, dan gaat je lopen op, ja. En die vind ik nu naar 72 en hij is niet helemaal vol. En ik zie dat hij op Engels staat. Ik zal hem heel eventjes op Nederlands zetten. Een heel menu zit erin, joh. Zo, nu staat hij op Nederlands. Niet de eerste keer, zie ik. Afstand, bereik, snelheid. Ja, dit is top. Mooi. Mooi scherm. Hou ik ervan. Dat is mijn afdeling, hè. Deze druk je omhoog. Er staat ook een pijltje op met omhoog open, dus die omhoog. En dan trek je hem open en dan vouwt het stuur dicht. Met het dichtmaken is wel een stuk makkelijker. Nu druk je hem eigenlijk gewoon meteen dicht en dan is hij automatisch vergrendeld. Dus nu kan hij nooit open. Dat is slim. Je moet dat knopje hier. Ja. Dat is makkelijk. Dat is één handeling. Ja. Het is eigenlijk hetzelfde als bij de verstelbare stuurpen. Dan heb je ook dit dingetje, die druk je naar voren en dan pas kan hij open. Ja. En dit werkt precies hetzelfde. Super. Je weet het weer, Dennis? Ik weet het. Ja, inderdaad? Ja? Het zit er allemaal in. Ja, oké. Ja, alles erin. Ja, jongens, we gaan ze echt meenemen. Het is echt zover. We zijn echt heel blij met de fietsen. We gaan lekker een mooi rondje rijden binnenkort. Ja, een en al geweldig. Ik vind het hartstikke leuk. Ik zal het nog even aan jullie laten zien. Gaan ze er daar eventjes in zetten in de garage. En dan, het wordt helemaal super. Dit zijn ze dan, dit zijn ze geworden. Superleuk. Nou, dat was hem. De fietsen staan ondertussen weer buiten. Wij gaan ze zelf eens in de camper proberen te zetten, Jesse. Want de vorige keer heb je me geholpen. Dan weet ik altijd, jij weet precies hoe het moet. Maar laat mij hem even heen verrotten. Ja. Komt goed. Ja, deze zijn een stukje groter, dus ze zullen iets meer plek in beslag nemen. Maar ik weet zeker dat het gaat passen. Ja, dat gaat wel lukken. Dat weet ik zeker. Want dan kun je alle kanten klappen. Zoals jullie hebben gezien trouwens, deze nemen we mee. Ja. En die andere, die staan nou hier. En die gaan ze weer verkopen. Die staan weer dus in Schijndel te koop. Maar wij hebben nou, je bent deze nog kwijt, Jesse. Helaas. Maar je hebt er nog genoeg gelukkig. We hebben er nog meer op voorraad. Dat is ook voor de mensen thuis. Kom langs. Ja. Nou, wij gaan ze in elkaar knutselen, we gaan ze wegzetten. Dat gaan we doen. Alvast bedankt, jongen. Ja, Echt, jullie bedankt. Super gezellig weer. Dat is ook gezellig. En dan gaan jullie even zien hoe we die fietsen binnen zien te krijgen. En dan ben ik zo weer terug. Dennis gaat ze weer even vouwen, zodat ze weer in de garage kunnen. Daar heeft hij altijd een speciale manier voor. Want hij wil het altijd wel zo netjes doen dat het allemaal goed blijft zitten en dat weer de fiets zo goed als niet beschadigt. En dan komt hij aan met zijn, wat is het ook alweer? Een klittenbandje. Een klittenbandje, oké. Gewoon een klittenbandje. Klittenbandje. En dat vind ik fijn, want die zet ik dan hier omheen en dan kan dat stuur niet weg. Oké. Dus dan zet ik gewoon hier omheen. Stelt niks voor hoor. Tuurlijk. Zo. Ah, super makkelijk. En dan kan het in één keer weg. En hij maakt niks kapot. Ja. Alles zit netjes. En dan staan ze er zo weer in. Past perfect, jongens. Ja, Ondanks de grote wielen, het kan. past er gewoon in, hè? Ja. Kijk, en nou zo zitten ze er nou in. Hartstikke netjes. Zo, zitten we erin. Ja, alles is weer klaar. Past met gemak zelfs, hè? Ja, zelfs zeker. met een bed in de laagste stand. Gewoon erin, geen enkel probleem. Nee, weer super bedankt Lacrosse dat we deze fiets nou mogen testen. Of mogen houden. Ja, Jessie, hartstikke bedankt. Dankjewel. Ja, we waren al super tevreden met die andere. Maar ja, als er dan zo'n mooie update aankomt met zulke hoop nieuwe dingetjes. Ja, dat past perfect bij ons. En ik ben zie je? Super blij mee natuurlijk. Dus wat ik eigenlijk nog moet vertellen. Heel veel mensen weten dat niet, maar het is wel zo. De fietsen van Lacrosse, die worden gewoon hier in Schijndel, in Nederland, lekker in elkaar geknutseld en heb ik helemaal gemaakt voor jou. De fabriek staat in Europa, waar de frames worden gemaakt en hier worden ze in elkaar gezet. In elkaar gezet, ja. En dat is ook wel een puntje om een keer te vertellen natuurlijk, dat het gewoon echt goed spul is. Ja. En als je gewoon hier vandaan komt. Oh, en nog een pluspuntje, wat ik ook altijd vergeet te zeggen is, heb je ooit een keer een probleem met een fiets van Lacrosse, ze komen aan huis repareren. Ja,
Ja, Dus je hoeft niet per se iedere keer naar Schijndel te gaan of zo. Ze rijden gewoon door heel Nederland en België heen. Om dat allemaal te fixen voor je, mocht dat nodig zijn. Ja. Maar goed, dat was genoeg reclame, denk ik. Wij zijn gewoon heel erg tevreden. Zo is het, want Lacrosse verkoopt zichzelf. Iedereen kent het wel, dus dat is supergoed. Wij zijn super blij mee. We gaan ze lekker testen. Oh, zeker weten. Zeker. We gaan ze gewoon gebruiken. Ja, en we gaan ze gebruiken. En dan komen we later echt wel een keer terug. Laten we een keer zien van, nou ja, wat bevalt wel, bevalt niet misschien. Ja. Maar dat zien we later wel. We gaan ze eerst even gewoon goed gebruiken. Ja. Dus, we gaan afronden. Zeker weten. We zeggen, geef ons een duimpje. Zo één. Abonneer ons op ons kanaal ergens. Ja. Hier zo met het balletje. Wat Ja, hieronder ergens. Ja. Puntje. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Doei. Doeg!